Mijn tank om een geweldige pegel van El Hilali pakt Cambuur 3 punten in Willem II. En Heerenveen rolde de rede loper uit in de Rotterdamse Kuip. Het waard 6-1 van Feyenoord. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Afdroging, een afstraffing, een kastje naar de muur. Je kunt er heel snel wat labels opplakken. Oh baby, your touch it hurts more than hangovers. Michael Breij, helpt u! Well, if it's unhealthy, then I don't Ja, dus ik ga checken en Denzel Hall. Loopt naar binnen, daar kan nou Ukulele in de vierde hoek en dan scoort hij het tot de Kroaat Ivanusek. Het is na 15 minuten spelen al 2-0 als een mes door de boeter. Uthellen wordt in de vierde hoek en daar is het al 3-0. Ai. Heerenveen scoort 3-1. Simon Olsen. Michael Breij, helpt u! En de redding is van Joshua Smits. Het is 4-1 voor een... Als er in de lucht hing, dan is hij voor Cambuur. Het is 16 voor een... Milan Smits! Nee, oh, het vingertje van Joshua Smits. Oh, en dan nog eens wat de redding daar van Yannick van Os. know how. Well, if it's unhealthy. Hij heeft nog je balrekken van Cambuur, maar deze rekken te geweldig. Younes El Hilali pegelt de bal van 1,20 meter via de onderkant van de lat binnen. Amen. Ja, en de heren die zitten er alweer klaar voor. Ando Faber, Roelof de Vries en, we zeggen het niet zo vaak, maar speciale gast, Michael Breij. Bedankt. Ja. Ja, ik ben blij om het te zijn. Ja, toch? Ja. Nou, dat is geheel wederzijds. Ja, offert je vrije dag gewoon op om bij ons te zijn. Ja, zeker. Ja, prioriteit stellen. Zo is het. Jij onderschat de podcast niet. Ben je trouwens een beetje fit? Vandaag wat minder. Maar ben je fit of Hiballa fit? Want tegenwoordig weten we dat daar een verschil tussen zit, hè? Hiballa fit, Hiballa fit, de trainer van NAC bedoel je? alsjeblieft. Ik ben vandaag niet Hiballa fit, denk Nee? ik. Nee. Nee, maar als jij nou bij NAC had gevoetbald, hè? En Peter Hiballa was jouw trainer dan geweest. Waar was je dan bij ingedeeld? Bij de ideale schoonzoon? Bij de gangsters of bij de spekkies? Ik denk ideale schoonzoon. De ideale Ja, schoonzoon? denk Ja, ik ben wel. jij Ja. echt het... Nee, de ja, gangsters. de gangsters. Nee, ik hoorde dit trouwens voor het eerst pas. Ik heb dat niet echt meegekregen. Hij had dus een Maar- tafelindeling. Oké. En de dikke spelers, die noemden die spekkies. En die deelden bij elkaar in. Ja, 3 maanden geleden had hij gewoon bij de spekkies gezeten. Nu niet meer. Nee, nu niet meer. Mag jij erbij, Mike? Je moet niet te hard, les 1, niet te Sorry, hard lachen om de sorry, grappen van Arjen de Boer. Sorry. Nee. Maar goed, heb je trouwens überhaupt een bijnaam bij Cambuur? Legend. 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 Doe maar. Ja, Zo. ja. Nee, Die heb je zelf bedacht, of Ja, heb niet? ik zelf bedacht. Ja. Nee, ik heb niet echt een bijnaam. Je hebt een werkwoord, hè? Stieren. De stier, ja, klopt, ja. Maar ik word niet aangesproken met de stier. Met de stier? zeg. Nee? Nee, dat niet. Dus Nee. vaak Hebreeën stieren en dan duimpje omhoog en dan gaan we weer. Ja. Roelof, heb jij een bijnaam? Nou, jij hebt er heel veel. Ikke? Voor mij. Vroeger allemaal nee. dingen. Vroeger ze noemden mij altijd bidonsje. Bidonsje? Ja, dan, ik weet niet, dan had ik gegeten en waarschijnlijk te laat gegeten. En dan gingen we de warming-up. En dan klotste mijn buik heel erg. Oh ja, En dan noemden ze, ken je dat, ken je dat herken gevoel? Ja? Ja, zeker. Noemden ze mij bidonsje. Mooi. Ja, mooi toch? Andor, buongiorno. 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 Ha fatto ieri sera? Grazie. Grazie? Ja, Grazie mille. Grazie mille. En we doen het even in het Italiaans, want er kwam een interview van jou voorbij. Nou, Ja. jij spreekt je taal, hè? Het maakt mij niet uit. Het maakt jou niet... Zullen we er eventjes erbij pakken? Pak me maar even bij. Gelijk al. Ja, doe maar, jongens. Congratulazione per il tuo rete. Puoi dirmi quanto è importante per te questo momento? Het lijkt net Siri. Dit was jouw interview met de matchwinner van Cambuur, Ja. Younes El Hilali. Ja, het is wel grappig om even te schetsen hoe dat dan gaat. Want ja, El Hilali, ik weet niet hoe jij met hem communiceert, maar Engels is zeer minimaal. Hij heeft wel Engelse les momenteel, maar het is nog niet goed genoeg. We kennen ook dat fragment nog van afgelopen zomer met collega Geert van Tuinen en een tolk. Het zag er heel grappig uit. Maar ja, El Hilali maakt dat doelpunt. En dan weet je, dan komt er natuurlijk komende interviewaanvragen voor hem. Dus jij denkt de tolk van La Venetia maar weer bellen? Ik denk Cambuur, Ruben Seidsma en de pers die hem gaat alle pizzeria's afbellen naar een Italiaan. Ze hebben wel hun best gedaan om een Italiaan dat te krijgen. Alleen dat was niet gelukt. Maar ja, we wilden natuurlijk wel een reactie van Younes El Hilali hebben. Dus op een gegeven moment, collega Johan Stobbe van de Leeuwarden Krant, die had via Google Translate een aantal vragen. En hij zei, geef maar in het Italiaans antwoord en dan kijk ik wel hoe ik het vertaal.
ja, ik dacht ook, ik wil hem wel hebben. Dus wat hebben we gedaan? We hebben met een collega die hier op de redactie zat, Siebrand, die kan wel een klein beetje Italiaans. Dus ik heb de Nederlandse vragen aan hem doorgegeven. Hij heeft dat dan vertaald. Dus ik heb die vragen opgelepeld. En er is dan nog weer een andere collega hier, Robea, die nog beter Italiaans spreekt. Dus die heeft het weer vertaald. Zo konden we het ondertitelen. En zo hebben we het voor elkaar gekregen. Dus je spreekt niet echt Italiaans? Dus ik begrijp spreek niet echt. Dus als ik zeg van ha fatto sesso ieri sera, heb je geen idee? Lekker. Lekker? Of Of bedoel de je? verkering nog aan is. Oh, ja, lekker. Ja, De lekker. verkering is nog aan? Verkering is eraan. Oh, goed. Ja. Dat is inderdaad misschien wel lekker. Dat Ja. kunnen wij niet over oordelen. Jongens, wij hebben eigenlijk Stellingen een aantal zeker. stellingen. En daar gaan we nu antwoord op geven, Michael. De eerste is voor jou. Ik ben een echte KKD-voetballer. Ja of nee? Nee. Nee. Lekker hè, om Meteen mee te denigreren. beginnen. Ja, Dus, gewoon om de sfeer er wat in te Ja, houden. nee, perfect. Ja, lekker toch? Nee. Dan Roelof, ook Ja. een beetje in diezelfde trend. Naai, Silberbouwer, Robbermond en Hiballa is Kees van Wonderen de volgende die dien krijgt. Kijk maar aan. Ja, Je hebt geen idee waar het over gaat, hè? Jawel. Ja, is Kees van Wonderen de volgende die Ja. ontslagen wordt? Nee. Nee. Andor, Michel Flap is goed genoeg voor Oranje? Nee. Nee. Michael, even weer voor de sfeer. Ik ben blij dat Henk de Jong niet meer mijn trainer is. Nu sta ik tenminste in de basis. Ja. Poh. Nou ja, heel eerlijk, ik sta nu wel in de basis. Alleen, ja, ik vind het een beetje hard om te zeggen dat ik blij ben dat het niet meer mijn trainer is. Nee, oké, dus het is een beetje 50-50. Ja, maar doe maar nee. Doe maar niet. Ja. Nee, oké, doe nee. Roelof, Heerenveen moet als de sodemieter weer terug naar 5-3-2. Nee. Nee. Andor, NAC Breda is de perfecte club voor Henk de Jong. Ja. Ja, zegt hij. En de laatste is voor Michael. Heel stiekem denk ik al aan het kampioenschap. Nee, zeker niet. Nee? Nee. Maar jullie staan tweede. Derde. Derde. We staan derde. Gedeeld tweede. Ja. Ja. Nee. Ja, ik weet een beetje hoe dat kan gaan als we nu al denken van, ja, we doen het goed. Er komen nog lastige potjes aan. Als we nu al gaan denken aan het kampioenschap, dan kan het wel een zwaar seizoen worden. Ja. Maar kan het? Kan het? Met deze ploeg? Ja, tuurlijk kan het. Tuurlijk kan het. We hebben enorm veel energie. We hebben veel jonge gasten. Alleen in het seizoen gaan er ook periodes komen waar je wat minder speelt. Waar je echt voor de punten moet schrapen. En ja, dan moeten we kijken hoe we erin staan. Zijn we volwassen genoeg om de punten binnen te slepen? Ja, want jij bent 26 en jij hoort echt bij de oude garde, hè? Ja. Ik word ook al opa genoemd. Opa? Dus, Ja, je hebt ook een bijnaam. Ja. Ik ben de enige denk die de titel met Cambuur heeft meegemaakt. Die er nog over is of niet. Ik zat er net even in mijn hoofd bij langs te gaan, maar Ja, dat denk ik wel, ja. Ja, dat klopt. Brett Minima. Ja. Maar goed, jij weet dus wat er nodig is Milan om Smit. kampioen te worden. Ja, zeker. Een hele hoop punten. Ja, Ja. dat is het belangrijkste. Ja, zeker. Maar als je nou beide teams met elkaar vergelijkt, hè, toen had je natuurlijk heel veel scorend vermogen met Robert Muren, Giovanni Korte, Jacobs die veel doelpunten maakte, Molen. En dan dit team. Vergelijk jij het eens, Andor. Wat is dan het grootste verschil eigenlijk tussen die beide teams? Ja, het grootste verschil dat die ploeg ook heel veel routine in zich had. Dat het al spelers waren die zich bewezen hadden op eerste divisieniveau. Al heel veel wedstrijden in de benen hadden. En ja, wat Michael net ook zei, dit is gewoon een hele jonge, onervaren ploeg. Met wel een aantal spelers met veel ervaring. Ik denk dat dat het grootste verschil is. En inderdaad, ja, een bewezen doelpuntenmaker als Robert Muren heb je nu nog niet. Ik bedoel, Milan Smit en of Ulrike is, een van beiden gaat er best 15 inschieten. Als je 15 penalties krijgt, wel ja. Nou ja, precies. Maar Muren maakte er 38. Ja, dat is wel een verschil. Ja, Dus, dat is dan een heel groot verschil. ja, daarom. Dus er zitten best wel veel verschillen tussen deze twee ploegen. En daarom denk ik ook niet dat je al over een kampioenschap moet gaan praten. Maar kunnen ze überhaupt meedoen om het kampioenschap? Nou, ik ben wel heel benieuwd naar die periode die Michael ook al een beetje schetst. Het gaat straks een keer tegenzitten. En ja, hoe ga je dan daarmee om als jonge ploeg met spelers die daar nog geen ervaring mee hebben, met dat het publiek een keertje gaat morren en dat het publiek een keertje vervelend gaat zijn. Ja, dat is wel heel interessant om te zien, want die fase heeft Cambuur nu nog niet gehad. Het gaat nu eigenlijk hartstikke goed. Er Ze is doen maar het prima. één nederlaag. En ja, het is wel heel frappant, maar daar was Roelof bij. ja, ik vind dat wel echt heel grappig.
Ja, nee. Ja. Ja. Nee, maar Ik zeg ook niet dat jij die dat ver zijn kan van doen. van die mensen die... toevallig had ik dit van de week ook nog met jou, volgens mij. Dus dan ga je naar een wedstrijd toe en die verlies je dan. En dan, ja, dan mag je niet weer, want dan verliezen ze weer. Dat is niet waar, het is ook niet echt grappig. Nee. Dus ik denk, ja, maar leuke opmerking. Nee, maar ik zeg ook niet dat jij er wat aan kan doen. Oh. Ik zeg alleen dat jij daarbij was. Ja. En dat dat frappant was. Maar wat Helmond vind jij, uit was ik bij. Dat weet jij, niet zoveel Cambuur. maar wat, Die vind je, enige die wat ik, vond je van Cambuur? Nou, ik vind eigenlijk nog steeds niet zoveel. Je vindt het niet Nee. zoveel. Alleen, wat ik wel... Sorry, Michael. Nee, je mag alles zeggen. Ik vond Michael was er niet bij tegen Helmond, hè? Die miste ze. Oh, dat was het verschil. Ja. Dus Nee, daar maar durf je het serieus, dat meen ik wel echt. Het is echt wel een verschil. Hij brengt veel dynamiek. En ik vind hem ook een van de betere voetballers van Cambuur op dit moment. Niet omdat hij nu naast me zit. Maar ik vind het moeilijk om te peilen hoe goed Cambuur is ten opzichte van de rest van de KKD. Want ik vind Willem II, dan kijk je die ploeg op papier en denk je, ja, goede ploeg man. Maar ik vond het niet zoveel. Terecht gewonnen, denk ik. Maar Cambuur was ook niet heel erg goed, maar ze waren wel beter, dus ze verdienen te winnen. Maar dan zie je naar die andere ploegen en denk ik, nou, Groningen is ook nog niet geweldig. Noem al die ploegjes daarbovenin maar op. NAC, Rode C doet het dan wel goed. Nou ja, maar Dat is Groningen allemaal niet zo heel verliest. veel eigenlijk. Emmen speelt gelijk. Jullie winnen gewoon. Ja. Ja, je moet de puntjes gewoon wel bij elkaar schrapen. En dan je komt steeds hoger te staan uiteindelijk. Ja, zeker. Maar ik snap wat Roelof zegt. Het is best wel vroeg in het seizoen nog. Niemand heeft nog echt een flow te pakken waarvan je denkt... Oké, Roda dan misschien wel. Ja, heb ik ook nog niet heel veel van gezien, maar... Ja, wel een dip hoor, denk ik. Dus Ja, het is best wel... Er zijn nu 6 wedstrijdjes onderweg. En ja, om nu al te zeggen van... hey, die is echt goed of die ligt op titelkoers... is een beetje moeilijk te zeggen nu al. Ja, maar dan toch nog even die vergelijking met toen jullie kampioen werden. Want toen was er heel duidelijk een voetbalvisie. Hè? De bal van achteruit. We hebben, Sander van der Heijden heeft hier meerdere keren aan tafel gezeten om het uit te leggen. Henk heeft het ook wel eens gedaan, Henk de Jong. Wat is de voetbalvisie nu van George Zulte? Ja, het is wel een beetje vergelijkbaar met wat we 2 jaar geleden deden. We spelen nu natuurlijk met 1-6. En het was eerst Daniel van Kaam, nu is het Jeremy. Van Mullum, ja. Van Mullum, sorry. Ja. 2 hoge middenvelders. En we spelen nog steeds met de uitlaat. Dus als een centrale indribbelt en hij ziet geen optie... met de uitlaat snel naar de andere kant. Het is wel vrij vergelijkbaar met wat we 2 jaar geleden deden. Maar ik vind nu heel vaak heel snel ook de lange bal van achteruit naar voren. Ja, klopt. En dat Eens. gebeurde onder Henk de Jong Nee. en Sander van der Heijden eigenlijk niet zoveel. Dat klopt. Misschien is dat ook een beetje vertrouwen nog. Die lange bal valt wel wat mee, toch? Nee, Ik het heb is hier- constant toch de ik heb lange hier- bal. Nou ja, Tegen Helmond Sport misschien niet, maar... Ja, tegen Helmond, want het was juist, het was 70 minuten lang deden jullie dat niet. En toen kwam Ulrikes erbij. En toen gingen jullie de lange bal spelen. En toen hadden jullie de wedstrijd nog kunnen winnen. Dus dan was de lange bal juist succesvol. Maar vorige week tegen Den Bosch ook steeds... Daar kwam ook een paar keer een gevaarlijke situatie uit. Sterker nog, er kwamen doelpunten uit voorschijn. Steeds de lange bal van achteruit en dan moet Milan doorkoppen. En dan, jij bent er vaak bij betrokken als diepgaande middenvelder. Vorige week was het ook echt een opdracht, omdat er gewoon heel veel ruimte achter de verdediging van Den Bosch lag en vooral in de hoeken. Dus toen is er bewust voor gekozen. Ik denk dat het nu, het is wel ook verschil ook, want je hebt met Noah Smit gisteren niet heel succesvol in de kopduels, maar met Ulrikes heb je natuurlijk een spits die veel duels wint. Het is wel lekker dat je ook de optie hebt om hem lang te kunnen geven, mocht het voetballen niet lukken, dat je hem voorin kwijt kan. Dus het is gewoon een extra wapen eigenlijk, ook al is het niet altijd even succesvol natuurlijk. Maar nog een stelling. Ander. Oh, ga jij Ulrikes of Smit? Je moet kiezen. Dat is geen Mooie stelling, dat is een keuze. Dat is een keuze. Oh ja. Nou ja, ik snap... Een dilemma. Ik snap nu dat Ulte vasthoudt aan Smit. Maar ja, hij was gisteren wel weer in de duels niet heel succesvol. En Ulrikes wint wel meer duels. Maar ja, ik vind de eerste taak van de spits is doelpunten maken. En dat doet Smit wel en dat doet Ulrikes nog niet. Dus- Wat is er met Ulrikes aan de hand, Michael? Dat weet jij. 2 jaar geleden was hij nog 3 miljoen waard. Is dat zo? Nee, maar toen zei iedereen van, en Roelof ook, hè, Roelof, je hebt wel eens gezegd van, hij zou niet meer staan in de Eredivisie. Sterker nog, ik zou hem wel willen zien bij Heerenveen. En het jaar daarna hebben we hem eigenlijk, heeft hij 1 goal gemaakt vorig jaar op het laatste? Ja, RKC. RKC. Ja. We zullen het nooit vergeten. En dit seizoen ook nog niet. Nee, ja, Weinig gespeeld nu. Maar. Ja, ik weet niet. Een spits, wat Andor net zegt, heeft doelpunten nodig. Vorig jaar heeft hij dus... RKC was de laatste pot, heeft hij pas gescoord. Mist natuurlijk de penalty tegen Emmen. En een spits leeft op doelpunten. En ik denk dat dat hem gewoon heel erg dwars zit. Want hij traint bizar hard. Hij traint echt als een bezetene. Hij wil elke bal maken. En na de training is hij aan het afwerken. Dus hij levert daarin wel. Hij is aan het stieren, zeg maar. Ja, hij is aan het stieren, ja zeker. Alleen,
Ja, misschien is het bij Roberts wel op dit moment een vertrouwensissue. Ja, maar niet alleen op dit moment. Het speelt al wat langer. Klopt. Ja, dat klopt. Ja, Vorig ik- seizoen ook al natuurlijk. Toen miste hij ook een pengel. Ik weet niet meer precies welke wedstrijd. ja, Dat was ook- Sparta uit. Maar knaagt het aan hem? Zie je ook dat het aan hem knaagt? Ja, tuurlijk zie je dat. Roberts is iemand die vindt dat hij elke wedstrijd moet spelen. En dat straalt hij ook uit wat goed is. En als hij dan niet speelt of als hij een kans mist, dan zie je ook aan zijn gezichtsuitdrukking van shit. Dus je ziet wel dat het echt wat met hem doet. En het is natuurlijk ook lastig als helemaal nu Milan heeft 5 doelpunten. Is het ook lastig om op dit moment vertrouwen te hebben. Ja. Hij viel gisteren wel heel goed in trouwens, vond ik. Want zowel aanvallend duels winnen, maar ook... Hij stond op een gegeven moment gewoon als 6. Stond die ballen weg te koppen. Klopt. Hij heeft in principe de assist op El Hilali op zijn naam. Met de bal die hij met zijn borst klaarlegt. Dus ik vind echt dat hij goed inviel. En ook wel een rare week, want hij gaat dan naar Letland natuurlijk om interlands te spelen. Is daar toch wel een van de grote mannen als spits. En dan komt hij hier en dan ben je weer wissel bij een club in de eerste divisie van Nederland. Dat is wel heel tegenstrijdig natuurlijk. Ja. Oh, ja. Dan moet je gewoon mee omgaan kunnen. Zuid Roelof. Hij wel international van Letland. Ja, maar je speelt wel... Jan Evers zei ooit, trainer van Heerenveen toen Goran speelt niet. Hij is wel international. Ja, maar niet van Brazilië. Nee, maar je speelt wel tegen Kroatië. Macedonië. Tegen wereldtop, Ja, tegen nee, Luka Modric. Dat is wel even een switch. Ja. Anders zei ik niet correct van Henk de Jong. De ideale club van Henk de Jong is NAC Breda. Vies dat ook, Roelof? Past wel, denk ik. Volksclub. Ik denk dat Ja? ik daar wel mee omgaan kan. Oké. Wordt het de Mac? Wordt het NAC, jongens, denken jullie, voor Henk? Alle signalen staan op groen. Er speelt wel wat, zei hij afgelopen weekend. Hij is natuurlijk nu officieel weer beter verklaard door de bedrijfsarts. Dus hij is weer 100% fit. En hij wil gewoon weer aan de slag. En dat is niet bij de jeugdopleiding van Cambuur. Want hij is nu overbodig bij Cambuur. Eigenlijk. Hij zit nu bij de jeugd. Jullie hebben al een hoofdtrainer. Is toch zo? Het is in die zin wel een dure kracht voor de werkzaamheden die hij verricht, ja. Het is toch ook zonde om geen gebruik te maken. Dat Henk op deze manier, Michael, verloren gaat voor het betaalde voetbal. Doet een beetje de jeugd nu bij Cambuur. Wat moet je nou met 2 hoofdtrainers? Het is wel logisch, toch? Ja, kan hij niet zoveel aan doen, toch? Nee, daar kan hij ook niks aan doen. Maar ja, dan zou het toch mooi zijn als er nu een club komt voor hem. Ja, eens. Eens helemaal nu die weer beter is. Henk is natuurlijk iemand die wil graag weer aan de slag. Dus ik hoop voor hem dat het lukt ook. Ja, en Zeker. je hebt fijn onder hem getraind. Dat zei ook je nog. net. Ja, zeker. Ja. Ik heb gisteren vind het wel eventjes... snel. Snel? Ja, nou ja, hij is natuurlijk, laten we zeggen, een half jaar geleden geopereerd. En hij is dan nu voorzichtig wat aan het meelopen. En natuurlijk, hij voelt zich weer helemaal goed. En dat is het belangrijkste. Maar ja, er zit echt een verschil tussen het zijn van een hoofdtrainer en nu een soort assistent meelopen bij de jeugdopleiding. Ik kwam hem vorige week tegen in Marsum. Hè? Oh, ja, was je zeker. daar? Ja, daar was Oké. ik. En hij zei van toen al, ik ben topfit en messcherp. En ik heb gisteren weer even met hem geappt. En hij zei van, we hebben nog geen contact gehad met NAC Breda. Er is geen contact geweest. Dus nou ja, goed. Dat zal deze week wel duidelijk worden. En ik sluit eerlijk gezegd niet uit dat dat Sandor daar misschien ook nog wel weer een rol in gaat spelen. Sander van der Heijden, Ja, toch dat denk ik wel. Toch weer? Dat sluit ik niet uit. Dat sloot hij zelf altijd wel uit, hè? Sandor. Sluiten. Jeetje. Ja joh, maakt allemaal niks uit joh. Maakt Ja, helemaal verstaat niks ook uit. niks van mij. Ik Hey, versta even het over die vrije trappen. Want jij hebt natuurlijk een vrije trap. Heb je er fantastisch ingeschoten tegen Telstar. Was een mooie goal. Maar het probleem is nu wel van jij eist nu alle vrije trappen op, hè? Er liggen er al 2 ballen in de vink en bevaat. Ja, dat zal je straks beleven. Dan gaat de Elfsteden toch niet door omdat er allemaal ballen in liggen. Nou, weet je wat het is? Als ik aan het eind van het seizoen 4 of 5 vrije trappen erin heb geschoten en 16 over, dan praat iedereen alleen over de doelpunten. Dat is waar. Counters. Ja, dat is goed gecounterd. Maar goed, het schaatsen gaat in ieder geval ook weer beginnen. En ik heb begrepen, Sven Kramer staat ook weer een beetje op het ijs. Als schaatstrainer van Jumbo. Begreep ik, dat hij ook een beetje op het ijs gaat staan. Kunnen we dan, Andor, ook weer een interview van jou verwachten met Sven Kramer? Ja, als jij dat graag wil, dan gaan we dat regelen. Ja, toch? Ja hoor. Want de kou is uit de lucht, hè? Ja, maar al vrij lang. Ja? Ja, de kou komt nu wel weer in de lucht, nu het weer winter wordt. Maar die kou, ja. Maar, dus we kunnen weer een spannend interview voor jou verwachten met Sven Kramer. Je bent in vorm, hè? Oude koeien uit de sloot halen. Ja, daar hou ik Oh, van. dat is lang geleden, inderdaad. Zolang het nog niet bevroren is. Nee, Dan kan dat dan ook. is de sloot nog open. Ja, Maar dat kan. er is Ja. helemaal geen enkel probleem meer tussen Nee, jou hoor. en Sven Nee, Kramer. nee, Jullie zeker zijn niet. vrienden. Nee. Oh, niet geen vrienden. Nee. Maar de kou is uit de lucht. Ja. Goed zo. Jongens, weet jij wie Uge Sietse is?
Oegesietse. Oegesietse van Lingen. Want als je zegt Oebelen, die ken je, Oebelen, denk ik. Oebelen? Nee, jij kent Oegesietse van Lingen. Ja, volgens mij heb ik met hem samen gevoetbald. Heb jij met hem gevoetbald? Ja. Of tenminste, Ja, eventjes. ja. Hij zat in de belofte. Ja, Ja, precies. zoiets. Ja. Oké, nou Roelof, vertel jij eventjes wie Oegesietse van Lingen is. Duid dat even voor. Duid dat even. Kijk, vroeger had je Snelle Jelle, Sjaakje in de Wonderstof. En nu heb je... Rob van de Rovers. Ja. Voor de Rovers, ja. En nu heb je Oege. Oege die speelde bij jeugd van Cambuur. Owen en Sneek, Katwijk, Harkwasse Boys. Ging toen naar de nummer 9, laten we zo noemen, van Luxemburg. Speelde daar op Maar Katwijk is wel top van Nederland. Stadion natuurlijk. Du Camping, zo heette dat stadiontje waar hij speelde. Hoe heette het stadion? Stadion Du Camping, daar speelde bij die club. Vittorio Rospot, even uit mijn hoofd. Ja. Oké. En nu speelt hij Maar bij dat lag ook vlakbij een camping, denk ik. een van de topclubs van Luxemburg. En hij doet het daar goed. Hij mocht Europa in, Conference League. Scoorde de eerste wedstrijd 1 keer, uit naar Ierland. Scoorde hij 3 keer. Was hij de topscorer van de Conference League. Wauw. Oegesietse van Lingen. Oegesietse van Lingen. Het fenomeen uit Twijzel. Ja. Twieslerheide. Oh, Twieslerheide. Ja. Is het Twieslerheide? Ja, nevens En als het goed is Oegesietse van Lingen nou onder de telefoon. Dag Oege. Goeiedag. Goeiedag, jongen. Ja, daar is natuurlijk... Ja, Roelof had het correct even geschetst. Daar is een hele opmerkelijke carrière. Doe de Lange, best nou spits van in Luxemburg. Vertel even in het kat, hoe best nou daar te lonen kwamen in een keer in Luxemburg? Ik ben hier in de winterstop kwam. Eerst bij Victoria Rosport. Via mijn beste maat Semi Krauter. Die spelen daar. En toen had ze nog een speler nodig. En hij nam mijn naam bij de trainer. Toen kon ik op testtraining komen. En daar deed ik het goed. Dus toen kon ik een contract tekenen. Daar en jullie hier spelen goed in. En toen kwam Doe de Lange. Ja, even voor u. Doe de Lange, dat is de grootste club van Luxemburg, hè? Ja, klopt. Ja, hoe vaak kampioen? 20 keer, denk ik. 20 keer kampioen. Nou, dan kun je maar ook zeggen van dat is de beste club Het van Luxemburg. Ajax van Luxemburg. Het Ajax van Luxemburg. En dan bist ook Brobby, dus. Ja, nou, maar het wie Iets natuurlijk minder sterk. iets minder sterk. Ja, want het wie natuurlijk altijd die droom om in het boetloon te voetballen. Dat is dus nou realiteit. Komen die verwachtingen een beetje uit? Vooral de verwachtingen dat ik mocht spelen in de Conference League. Dat is weer echt de droom. En dit is wel een opstapje hopelijk naar een betere competitie en een nog betere club. Ja, eventjes naar die Conference League. Hè. Je moest in de eerste ronde in St. Patrick's Athletic. Uit Dus Ierland. Ierland. Ja. Eerste wedstrijd. Scoorsto in je 0. Of in je goal. In binnen 2-1. En dan uit naar Dublin. Vertel even hoe dat ging. Ja, het is een bijzonder moment. Daar maak ik een hat-trick. Weer een moeilijke wedstrijd. Fanatiek publiek. En daar staat dan een hat-trick. Maar is meidje... is bijzonder als je werken jullie nog weer. En werk nou dan geen... een beetje onwerkelijk. Ja, maar dat is dus in de eerste ronde van de Conference League. Dan maken ze 4 doelpunten in St. Patrick. En dan ben je gelijk Europees topscorer. Ja, klopt. Ja. En komt er dan ook wat interesse los? Best wel volle. Nou, vertel eens, wat voor clubs komen er al je voorbij? Mislintat, had die nog bellen? Nee, die net. Oh, die net. Ze mij weer altijd nog bellen, maar... best wel goede competities. Alleen, je krijgt een contract tekenen en ik krijg Lien Trout via het eerst hier samen met mijn vrouw in Luxemburg. Dus besluiten om hier te blowen. Wat ik zei, als het goed bloot was, dan komt die stap alsnog. Ja, maar vertel eventjes, wat voor clubs kwamen er dan al je voorbij? Neem eens wat namen. Ja. Is altijd leuk hier om tafel. Bloot even tussen nu's. Nee, de rest kan ik net concrete clubs nemen, maar qua competities heeft niveau Polen bijvoorbeeld. Dat is een goede competitie. Zeker. Dus zulke competities een beetje. Ja, want dat is natuurlijk een avonturier. Voorlopig showen we daar net wel waarom in Friesland, denk ik, hè?
Dat verwacht ik net, nee. Nee, want toch nog één over die Conference League. Hè? Want je bent dus vorig jaar als derde eindig in de competitie. Dan moet je dus in de Conference League. 4 voorrondes moet je dan terug. St. Patrick heb je woen. En vervolgens... Toen moesten ze naar Malta. Oh, dan gaat het Malta. Ja. Ja, toen moesten we naar Gesira United. Nog nooit van jet. Nee. Maar daar winnen we heer en meester. En uiteindelijk ben we uitschakelen terug hun. Schandalig. Weer wel jammer, want de wedstrijd daarna zongen we dan in Victoria Pilsen spelen. Ja, en dat is echt zo'n mooie wedstrijd wezen. Maar een club als in Luxemburg is gewoon moeilijk om de groepsfase te halen. Alhoewel de club het wel in 18 jongetje had, 2018 jongetje had hellen, de Europa League groepsfase. Speelt hij in AC Milan? Ja, AC Milan, Olympiakos volgens mij en Real Betis. Dus het kan wel, maar het is heel lastig natuurlijk. Ja, nee, dat snap ik. Nog één vraag, Oege. Van voorlopig komt dus net weer waarom naar Friesland. Maar wat is nou echt die droomloon? Waar zou je dan nog heel graag eens voetballen willen? Ja, dat is Engeland. Engeland is de droom, ja. Oké, en dan lekker in Bangura, Championship. Ja, dat is wel de droom. Oké, nou waar weet jongen, waar weet. We wensen je daar een heel soort succes. Eerst nog bij Doe de Lange. Spreek ik het eigenlijk goed uit? Doe de Lange? Ja, Doe de Lange. Doe de Lange, oké. Oege Sietse, Tiegetank jongen en succes. Ja, dank. Ja, dat die voormalig topscorer van Europa, hè? Want ja, hij is het natuurlijk nou niet meer. Maar Oege Sietse, fenomeen. Grootste namen, die hebben wij in de sport. Die komen hier allemaal voorbij. Ja jongens, het maakt allemaal niet uit. Oege Sietse van Lingen. Het past allemaal in hetzelfde rijtje. Kan allemaal. Roelof, Dovier is dit weekend in de Rotterdamse Kuip bij Feyenoord Heerenveen. Ja. Spelersbus wie te let. Is dat nog in de file staan? Ja, tussen Utrecht en Rotterdam. Het wie echt wel eventjes... maar ik weer wel dik oeren van de wedstrijd aanwezig is. En Heerenveen zie ik het altijd oeren van de wedstrijd te wijzen. Nou winnen ze er oeren leuk. Ja. Ja. Maar goed, Dovier is wel in de file staan, maar de wedstrijd maakt een soort goed. Zo. Nou, dat is toch een mooie doelpunt. Ik heb genoten van Feyenoord. Ja. Feyenoord weer echt heel goed. En de sfeer weer fantastisch in de Kuip. Ja, na 20 minuten zongen ze al zien. Ja, dat weer na 90 minuten weer al 3-0. Toen dacht ik, dit keer wel eens dubbele cijfers worden. Ja. Pas is er dat de eerste trein er alle 3 ingong. Dat voelde dan eigenlijk nog wel mooi. En daarna werd Feyenoord nog beter. En toen dacht ik, nou, dit wordt inderdaad misschien wel dubbele cijfers. Ja. Met zo'n start. En toen dacht ik gelijk van, wat zou Peter Hiballa gedaan hebben dan een dag later? Een straftraining. Ja, ik denk het wel. Ja, straftrainingje toch? Ja, 100%. En ik denk dat hij een nieuw groepje zou maken. De teringlaaiers. Ja. Hey, mooi bruggetje naar Sven Verbeek. Oh, kijk, ja, vertel eens even. Sven Verbeek, die we mooi, hè. Eerste 44 minuten. Mooi moment. Zien rondree maken. Nou ja, mooi moment, toch? Mooi moment, zeker. En hij nog maanden lang geblesseerd was. Achillespees afschot in de wedstrijd in RKC. En die wie er weer bij. Maar ja, die zegt natuurlijk wel dat het er al 3 in het mandje lijn. Dus langer dan 44 minuten houdt hij net vol. Toen kwam ik hem naar de wedstrijd in en dan stelde ik hem de volgende vraag. Hoe kan het dat jullie compleet afgedroogd werden door Feyenoord vandaag? Instelling. Als je ziet hoe vandaag sommige jongens op het veld stonden, hoe makkelijk sommige jongens er doorheen kwamen. Ja, dan moeten we onszelf afvragen wat we hier überhaupt deden. Mensen moeten gewoon naar hunzelf kijken. Vandaag alles, deze wedstrijd terugkijken, wat ze zelf beter hadden kunnen doen. Nou, volgende week hebben we een nieuwe wedstrijd. Weet je, het is... Wat mis jij? Wat mis je? Teringlijers, op dat moment. En dat is misschien niet het juiste woord om hier te zeggen, maar dat mis ik wel. Je moet iets meer dat godverdomme hier hebben. En sommige jongens moeten gewoon eens op bepaalde momenten gewoon een harde tackle inzetten of een gele kaart pakken. Of gewoon laten zien dat er niet veel te halen valt vandaag. Ja, harde woorden van Sven van Beek. Ik kan zeggen tegen jou, Andor, daar zit geen Italiaans bij. Nee. Anders had ik het met alle liefde voor jullie vertaald. Maar dat hoeft nu niet. Nee, dat hoeft nu niet. Teringleiers, klootzakken. Dat zei je Noppert, hè? Ja, dat zei Noppert, klootzakken. Ja. Of, Michael, is het ook wel een beetje een open deur. Want kom je tegen een ploeg als Feyenoord, het gaat allemaal zo snel. Je komt ook niet in de duels. Ja, ik snap wel wat er wordt gezegd, maar ik vind het af en toe ook moeilijk dat... Soms zijn tegenstanders zo snel, zo goed. En dan kom je, als je druk wil zetten, kom je net te laat. En dan komt die weer te laat. Dus soms is het ook gewoon lastig. Alleen. En dan zegt men allemaal van de buitenkant van... je moet eens een keer een koekje uitdelen, maar daar krijg je niet eens de tijd voor. Want dan is die bal alweer weg. Ja, dat kan. Alleen ik vind wel, kijk, op een gegeven moment...
wij hebben dat bij Ajax ook meegemaakt. Dan is het zo'n grote rondo dat je ook denkt van, what the fuck, weet je wel. Er gebeurt zoveel en dan is het wel fijn als je iemand hebt die even door sommige spelers heen gaat. En dat je wel een soort van toon afzet. Dan kan je niet letterlijk door iemand heen gaan, want dan pak je waarschijnlijk rood. Maar het is wel fijn als iemand even de toon zet van, we zijn hier niet om mee gespeeld te worden. Dus, En dat gebeurt het bij Heerenveen net. Volgens mij hebben ze 12 oefentrainingen maken. Echt amper. Er zijn amper oefentrainingen maken. Nee, maar het is ook niet zo dat als er wel teringlijst of klootzakken hadden gehad, dat ze die wedstrijd wel hadden gewonnen of een puntje hadden gepakt. Hadden ze waarschijnlijk ook met 6-1 verloren. Maar dan, weet je, het had nu ook 12-1 kunnen zijn. Hè. Het was wel echt tenenkrommend slecht. En kijk, Heerenveen heeft al Sven van Beek nu wel, maar dan heb je dan een helftje. Boktefiets was geblesseerd. Nou ja, dus ook wel een jongen die wel een keer een koekje uitdeelt. Tom Haaien was er nu niet bij omdat hij geschorst is ook wel zo'n speler. Maar dat zijn eigenlijk de enige, ik denk wel eigenlijk de enige 3 die dat een beetje in zich hebben om dat eens een keer te doen. Weet je wel? Die voldoen aan de definitie van teringleier of klootzak. Volgens Sven van Beek trouwens, ik vroeg nog, wie voldoet er in jullie team eigenlijk aan de definitie teringleier? Zei ja, ik, verder niemand, zei hij. Maar is dat dan ook niet deels gewoon dat Heerenveen gefaald heeft in de transferperiode? Want dit is iets wat, het is hier aan tafel ook al meerdere malen besproken, dat ze zo'n type vorig seizoen ook al misten. Ja. Maar ze hebben daar dus blijkbaar niet goed op geacteerd afgelopen transferwindow. Ik denk wel dat ze daarom ook Luc Brouwers hebben gehaald, dat die dat wel wat gif in zijn donder heeft, dat wel een jongen is, maar die werd nu ook aan alle kanten zoek gespeeld. Kijk, het middenveld met Tahiri, Brouwers en Olsen zijn over het algemeen wel allemaal jongens die in de bal willen komen en de bal willen hebben. Brouwers misschien iets minder, maar ze verdedigen net, Roelof. Ze hebben een centraal verdedigingsduo met Nuno Meten. Ja, die moest de tweede helft erin komen. Het was eigenlijk eigenlijk was het heel erg zielig, want die jongen kleiner dan Wim de Ron. Die is klein. Ja, dan maken we grappen over Wim de Ron, maar vervolgens kijken we naar Nuno Meten centraal achterin en die moet dan tegen Jiménez. Hij deed niet eens zo heel slecht trouwens. Nee, samen met Van Ottelen en daarvoor heb je dan Tahiri en Brouwers. Wie kan er verdedigen? Nee. Eigenlijk je niemand. kunt ook zeggen, het is eigenlijk de schuld van Kees Rosemond. Nou, zo. Die zag je niet aankomen, hè? Die zag ik even niet aankomen. Dat is ook wel jammer, hè? Want Kees Rosemond is al weg. Is al weg. Nou ja, kijk, Heerenveen heeft natuurlijk de afgelopen jaren niet ervoor gezorgd dat de financiën beter op rit zijn. En daardoor kon Heerenveen, het is een hele lange aanloop, snap ik ook wel, maar daardoor kon Heerenveen niet nog een extra linker centrale verdediger kopen. Die hadden ze wel willen halen. En dan meteen in het begin van het seizoen Boktefiets geblesseerd, Sven van Beek nog niet helemaal fit. Ja, dan moet je dus al eigenlijk de derde keus, nu dan een tweede keus, Nuno Meten erin zetten. En dat wilden ze natuurlijk eigenlijk helemaal niet. Maar omdat ze dus geen financiën, het geld was gewoon op. Nee, maar ik vroeg aan jou aan het begin van dit programma, moet Heerenveen als een sodemieter niet terug naar 5-3-2? Dan bouw je wel veel meer zekerheid in. Vooral tegen ploeg als Feyenoord. Ja. Dan is misschien, want nu speelde Ali niet, maar speelde Hal. Maar Hal was eigenlijk ook niet echt een verademing. Aan de linkerkant heb je Keulen. Speelde ook zeer zwak, levert eigenlijk alles in. In dat 5-3-2 systeem is hij wel gevaarlijk. En dan heb je gewoon iets meer zekerheid. Ja, ik heb het voor de wedstrijd en na de wedstrijd met Van Wonderen over gehad. En hij zegt van wij willen. Ik leg het sowieso dat verdedigende trainer imago wat hij heeft, legt hij voor. Ik zei, daar kom ik niet vanaf. Dat is nou eenmaal zo. Ik weet niet hoe het komt, maar ik ben het niet. Sterker nog, toen ik bij Heerenveen kwam, wilde ik eigenlijk van 5-3-2 naar 4-3-3. Maar op dat moment was Heerenveen het seizoen daarvoor heel succesvol geweest met die 5-3-2. Dus ik moest daarop voortbeduren. Maar ik wil helemaal niet 5-3-2 spelen. Ik wil eigenlijk altijd 4-3-3 spelen, want ik vind er niet zoveel aan om naar te kijken met een 5-3-2 systeem. Dus zei ik nog wel van, als je dan een uitwedstrijd doet tegen Feyenoord, waarom bouw je daar dan niet wat meer zekerheid in? Eén kun je daarop weer leggen. Wie moet je dan centraal achterin zetten? Dan hadden ze dus moeten spelen met Nuno Meten, Van Beek en Van Ottelen. Ja, er is gewoon geen centrale verdediger op dit moment bij Heerenveen. Dus dat is natuurlijk wel een probleem dan. Tom Haaien kon dat ook nog wel eens, maar die... Nee, oké, maar met 3 centrale verdedigers met Nuno Meten of 2 met Nuno Meten is wel dat scheelt. Nee. Ja, dat had gekund. Ja. Dat legde ik hem dus ook voor. Maar en hij zegt ook, we moeten voortbouwen op dat 4-3-3 systeem. Dat moeten we inslijten. En ervoor zorgen dat dat beter begint te lopen, die mechanismen. Maar Boknefiets er niet bij, Haaien er niet bij, Wallenmark nog niet fit. Ja. Ik snap het. Wie is eigenlijk bij Cambuur de klootzak? Ben jij dat? Ik zal hem niet omschrijven als klootzak. Kan wel vervelend zijn voor tegenstanders. Half uurtje geleden was je nog de ideale schoonzoon, hè? Ja. Kan snel gaan, hè? Het kan heel snel gaan, ja. Nee, ik denk dat wij ook niet echt een klootzak hebben, denk ik. Nee, ik denk dat wij... allemaal lieve jongens. Het misschien kunnen zijn. Van Mullen? Van Mullen. Qua speelstijl wel, denk ik. Ja, daar ken ik hem nog even tekort voor. Ja, qua persoon weet ik ook niet, maar het is wel een echte 6 die niet. Weet je wie ik een teringlijn vind? Uit te delen. Je zou het misschien niet verwachten als linksbuiten, maar Balk. Ja, maar op een andere manier. Ja, dat Goh, wat is die irritant.
Ja. Ja, toch? Ja, nou ja, ik heb nog niet tegen hem gespeeld. Nee, maar, wees blij toe. Dan heb je waarschijnlijk een penalty tegen. Ja, maar ik bedoel, dat hoor je wel eens vaker. Maar ik vind dat juist een van zijn grootste krachten. Tegenstanders gaan irriteren, gaan schoppen. En Balki is gewoon razendsnel. Ja. Heeft een goede voorzet. Dus ja, ik vind dat een grote kracht van hem. Dat hij dat kan gebruiken om een tegenstander zoek te spelen. Nog even terug naar Heerenveen, want ik zag de expected goals. Ja. Feyenoord 3,45 geloof ik. Wat zegt dat over Noppert weer afgelopen zaterdag? Ja, er was niet één bij waarvan je dacht, goh, die had hij echt moeten hebben. Er zat geen fout bij, maar er was ook niet een momentje dat je denkt, oh, lekker dat hij er even uitplukt of uitpakt. Het is... Maar dit is eigenlijk hetzelfde wat we de hele tijd zeggen over Van Os bij Cambuur. Heel veel tegendoelpunten. Is dat alleen de schuld van Van Os? Nee, dat is niet alleen de schuld van Van Os. Ja, Van Os had dan een cookie ertussen zitten. Dus dan is die kon je echt aan hem toeschrijven. Ja, maar goed, het Noppert natuurlijk ook wel hoor. Ja, maar dit is de wedstrijd zien we nou hoe dan. Maar ik wil het net hoe Noppert hebben. Ik wil het hoe Kees van Wonderen hebben. Oh, ja. Want hoe Derstje, dat drukt natuurlijk wel behoorlijk op. Chin Excelsior. De derde club uit Rotterdam. Van die vorige twee, hij is een Overlen van Sparta en van Feyenoord. Sta je dit allemaal trouwens, Michael? Ja, wel redelijk. Wel redelijk. Oké. Want je komt natuurlijk uit Amstelveen. Ja, nee, maar Dan spreken ze geen Fries. Nee, ik doe echt mijn best. Ik versta je moet er wel aan denken dat in de coronatijd ben ik toen bij jou geweest. Hè? Kun je dat nog herinneren? Ja, zeker. Dat zou je niet gauw vergeten. Nee. Koelkast was leeg toen nog. Dat is erg gezellig. Je vriendin was er ook. Ja. Een leuke tijd gehad. Tussen vrouwen, hè? Vrouw, ja. Nog steeds daar appartementje. Ja. En Ja, joh, ga zeggen waar die woont. ja, Nee, keurig. nee, maar ik zie hem veel in het set. Ik zie hem ook, als ik uitga, zie ik jou ook vaak, hoor. Ik ben er wel eens bij, ja. Ik ben er wel eens bij. Ja, maar we hebben een zeker. kijkersvraag binnengekregen. Oh shit. Ja, Nee, maar wacht wat even, is je favoriete drankje? Zo. Ik ben wel fan van een bruine rum met cola. Een bruine rum met Ja, cola. ja. Roelof, maak je verhaal. Ja. Toen was het in coronatijd, had Cambuur bedacht van we gaan alle spelers en zo, die gaan bellen met Cambuur supporters, zoekkaarthouders. En dan gaan we ze een beetje het hart onder de riem steken in deze moeilijke tijden. En dus ik met de cameraatje naar hem toe en hij bellen met al die Leeuwarders. Maar ja, toen woonde hij helemaal nog niet zo lang in Leeuwarden, denk ik. En dus... Ja, goeie met Pietje, wees wel. En, nou, dan moest hij dan... hij zei, ik versta dus op geen flikker van je wat hij luistert zeggen, weet je wel. Dat was wel grappig. Ja, zeker. Ja, en ik heb met één vrouw, met Hetty, heb ik nog wel eens contact. Echt waar? Ja, dus doen we af en toe appen of Hey, joh. na de wedstrijd zeg ik even gedag. Dus ja, superleuk. Ja. Zo, ja. Laat je vrouw het niet horen, zou ik zeggen. Maar goed, we gaan terug naar Kees van Wonderen. Want de druk staat natuurlijk nu volop tegen Als ze tegen verliezen van Excelsior. Excelsior staat de druk op. Maar kan Van Wonderen het tij nog keren? Ja, ik heb wel vertrouwen in Kees van Wonderen. Ik denk dat En waar baseer je dat dan op? Nou ja, op... Kan hij ze nog motiveren? Gaan de spelers nog door het vuur voor hem? nou ja, het element waardoor ik er aan twijfel, is dat ik wel eens denk van, is hij niet te kritisch op zijn spelers? En verwacht en verlangt hij niet te veel van ze? En krijgt hij ze nog wel mee? Gaan die spelers? Het is ook wel belangrijk dat spelers voor een trainer door het vuur gaan. Dat is het element dat Henk de Jong bijvoorbeeld wel heel erg, sowieso heel erg heeft. Hè, dat spelers voor Die is nog beschikbaar trouwens. Die is nog beschikbaar, ja. Vloek in de kerk. Soort wezen, ja. Nou ja, dat kan toch? Ik bedoel, hij is nog geen... Nee, dat kan niet, want hij heeft al gezegd dat hij nooit direct van Cambuur naar Heerenveen gaat. Hij is jeugdtrainer. Ja, maar hij zit Alles hij zit is bij open. Cambuur. Ja, ik denk dat iedereen dat begrijpt. Dat denk ik echt. Nou, als Henk de Jong nu gaat tekenen bij... dan krijgen we een Lodewegens momentje, Ja, hoor. Nee, hij is jeugdtrainer, jongens. Hij is geen hoofdtrainer. Nou ja. Hij is Ja, toch... Dat gaat men in Leeuwarden niet begrijpen. Nee, maar ik zou het... Jongens, Henk de Jong moet er Leeuwarden trouwens moet er ook niet over beginnen te Henk de- zeuren, want ze hebben een andere hoofdtrainer. Ze hebben Ulte. Henk de Jong zou er absoluut scheid aan moeten hebben trouwens. Ik vind de opmerking van ik ga niet van Cambuur naar Heerenveen. Dan denk ik, oh god jongen, echt. Dan moet je gewoon boven staan. Maar oké, maar we hebben het over iets wat absoluut niet gaat gebeuren. klopt. Dus Laten we gauw doorgaan met ja, Verwonderen. leuk onderwerp. Vonderen. Staat onder druk. Ja, als hij verliest van met je Excelsior, verhaal. als hij verliest van Excelsior, gaat hij wel onder druk staan. Ja, dat zei je net ook. Maar nu nog niet. Nu nog niet. Nee. Maar hij kan het tijdens nog wel keren. Hij kan die spelers nog motiveren. Ja, nou ja, dat... Want ik hoorde Andries Noppert zeggen van... het wordt tijd dat we wat leuks gaan doen. We moeten een beetje naar elkaar toe groeien. Als spelersgroep zijnde. Ik denk, nou... Karten, paintballen. Escape room. Padellen met jullie tweetjes. Of escape room. En dan, Michael, jij pedalt ook wel eens, toch? Ja, zeker. Ja. zou jij durven opnemen tegen Roelof? Absoluut. Ja? Ja hoor. Roelof is Ja, wel Arie- service volley, hè? Service volley is het. Ja, prima. Dat moet ook. Maar dat is het spelletje. Maar hij durft niet tegen me te spelen, Arjen. Oh. Nee. Oh. Maar van, ik hoor het niet. Waar ging het over? Is de achterban, hoe proef je al iets bij de achterban, Roelof, bij Heerenveen? Nou, nee, niet echt. Nee? Niet echt. Nee, een beetje. Maar ik heb niet het idee dat de druk op Kees van Wonderen echt aan het toenemen is. Het kan wel snel gaan straks. Dat de druk wel daadwerkelijk toch gaat nemen. Dat wel. Ja, maar je hebt nu 3 keer verloren, toch? Ja. Ja. Daarom. En het was echt niet goed.
Ik heb het idee dat Arjen er wat anders in staat. Ja, hij wil wat meer... Ik probeer gewoon een beetje een spannende uitspraak van Roelof te ontlokken, maar het lukt niet echt. Dit is een programma dat je zo nu en dan ook even je kaart op tafel moet leggen, hè, Roelof? Of ben je ook een ideale schoonzoon? Nee, ik denk Roelof ook wel een gangster, hoor. Een gangster? Ja, wel een groepje gangsters. Maar 3 maanden geleden? Dat zijn jouw woorden. Dat was nog een spek. Dat zijn jouw woorden. Dat was meer bijna... Ik had wel bij Roelie Rolstoel had ik vroeger wel eens bijna. Roelie Rolstoel? Ja. Dat was jouw bijnaam? Ja, dat vind je mooi. Had je toch een bijnaam? Ja, had jij ook een bijnaam vroeger? Okkenpoot? Nee. Niet? Helemaal niet? Nee, nog steeds niet. Nee. Oké. Nou goed. Deden jullie dat wel? Dingen met elkaar doen als in de spelersgroep? Zeg maar wat Andries Noppert aangeeft dat ze bij Heerenveen moeten gaan doen? Qua teamuitjes? Ja, wij gaan wel eens padellen. Dinsdag gaan we, geloof ik, bowlen. Kijk, bowlen. In de Grote Keizer? Ja. Lekker man, in de Grote Keizer. Ja. Bowlen is een gezak. Dus... Daar kijk je tegenop, hè? Hey, dat is wel een beetje jaren 80, hè? Maar disco-bowlen. Ik moet eerlijk zeggen, ik kijk er ook niet echt naar uit. Nee, het gaat wel een beetje om, toch wel het groepsgevoel dat je wat dingen met elkaar gaat doen. Ja. En bij Heerenveen snap ik dat ook wel. Want daar zijn nog een aantal nieuwe spelers gekomen. Er is in die selectie wel het een en ander gebeurd. Dus dat moet echt nog zichzelf gaan vormen. Maar ja, dan snap ik dat je op zo'n manier dat wat probeert te bevorderen. Ja. Vind jij het leuker, Roelof, bowlen? Nee. Nee? Wel Ooyeke niet. Bij de Grote Keizer wel. Bij de Grote Keizer, ja toch? Ooyeke niet. Ja, je hebt het wel vaak dat je een grapje maakt en dat niemand aan tafel laat. Vind je dat ook lastig? Vind je dat ook vervelend? Maar dat maakt me niks uit, jongens. Nee, als ik het zelf maar grappig vind. Als ik het zelf maar Laatst grappig staat hij hier niet, moest iemand anders vervingen hem. Hij morgen presteerde niet. Oké, je gaat nu een grapje van mij herhalen? En toen een week later zei hij, ik heb mezelf wel gemist. Gewoon hier aan tafel, hè? Ja, natuurlijk. Maar het is toch altijd wel zo dat je een paar echte sfeermakers nodig hebt in een ploeg? Nou, hier zit er iemand, hoor. Ja, ik heb het idee dat jij dat bent. Ja. Ik ben gewoon... ik ben niet altijd vrolijk, maar je doet het wel altijd vrolijk. En ik probeer gewoon elke dag met een glimlach, een beetje ouwehoeren. Alles zo serieus vind ik eigenlijk best wel irritant als alles serieus moet. En ja, daar ben ik gewoon niet van. Ik neem het allemaal ook niet super serieus. En ik probeer gewoon wel hard te trainen, goed te spelen. Maar daartussen probeer ik gewoon een beetje te ouwehoeren. Maar je gaat weer elke dag met een glimlach naar de club? Want dat is wel anders geweest in die periodes inderdaad dat je niet veel speelde. Ja. Hebben we ook wel eens gesproken dat je het allemaal ietsje minder leuk vond. Ja, klopt. Ja, dat maakt het wel lastig. Maar zelfs toen probeerde ik ook wel de sfeermaker te zijn. Niet per se voor anderen, maar gewoon voor mezelf ook. Maar ja, ik heb bij Cambuur ook wel zware tijden gekend. Dan merk je wel dat de sfeermaker wat minder wordt. Maar en waarom waren het dan zware tijden? Nou ja, ik vond het onterecht dat ik niet speelde. En je moet eigenlijk nooit naar anderen kijken wat die op de mat leggen. Maar je moet toch wel een beetje vergelijken met van... Oké, ik breng dit op de mat en de ander brengt wat minder. En toen na Fortuna... dat is wel lang geleden, maar Fortuna scoorde ik. Toen wonnen we 4-1. Toen, moet ik even goed zeggen, Ajax uitspeelde ik. En daarna werd ik weer op de bank gezet. Terwijl ik vond dat ik het goed had gedaan en... Het bleef maar spelen, bank. En ja, daar was ik gewoon heel erg klaar mee. Een beetje de ideale 12e man, had ik het idee. Ja, maar... Dat liever niet. Beetje ideale schoonzoon. Ja, ik vind dat ideale 12e man altijd zo'n... Ondankbaar, een beetje random. Ja. Maar goed, ups en downs. En nu gaan we vooral in de up. Ik wil er nog wel één moment uithalen uit deze voorbereiding. Want toen ben je ook nog een tijdje, een kleine week, disciplinair gestraft geweest. Je bent even teruggezet naar de belofte. Hoe zat dat precies? Want het is wel een stevig signaal geweest natuurlijk ook naar jou toe. Wat je uiteindelijk heel goed hebt opgepakt. En je staat nu in de basis. Maar hoe zat dat precies? Ja, wat heb je uitgespookt? Ja, kijk, zonder in de details te treden. Het heeft waarschijnlijk met Rum Cola te maken. Nee. De vrouw van de trainer. Nee, ook niet. Ook niet? Oh. Nee, ja, kijk. Ik ben een hele lieve jongen. En ik heb echt nooit kwaad in de zin. Alleen, ik had wat gezegd. Niet uitgescholden, niks raars. En dat is een beetje uit de hand gelopen. Maar tegen de trainer? Tegen de trainer zei ik wat, ja. Oh, ja. Gewoon op een nette, normale manier. Dus het was een beetje uit de hand gelopen. En ik was een beetje geschrokken van hoe het allemaal was gegaan. Maar je was het niet eens met iets?
Nee, ook niet eens. Maar kijk, voordat ik wat rare dingen ga Ja. zeggen, wil ik daar niet te veel op ingaan. Want als je hier rare dingen aan tafel zet, dan word je langer geschorst, hè? Ja. Ulte kijkt en luistert alles. Dus Ja. pas op. Als jij op een nette manier iets van gezegd had tegen Sjors, dan was je natuurlijk niet uit het vleesje gezet. Dus, nou. Nee, ja, nette manier is misschien verkeerd verwoord. Oh. Het was een beetje sarcastisch, maar daar ga ik weer op de details in. Maar goed, laat ik het zo zeggen. Ik moest een week naar Jongen. Ik heb dat goed opgepakt. Was ik het ermee eens? Absoluut niet. Vonden zij het nodig? Waarschijnlijk wel ook misschien om een statement te maken. Hè? Want vorig jaar was het natuurlijk best wel een hoop gezeik geweest met iedereen. Dus ik heb het netjes... Ja, dus jij bent gebruikt, zeg maar, als statement voor de groep. Ja, zo voelde het wel, maar... Zo van Sjors dacht van, als ik een van de routiers aanpak, dan luisteren die jonge honden allemaal wel. Ja, misschien wel. Kwam niet alleen uit de trainer trouwens hoor. Ook de technisch directeur, die heeft met jou om tafel gezeten. Die heeft daar wel een rol in gespeeld. En als je dan de verhalen zo hoort inderdaad, het was wel... Ik denk dat het voor de trainer en de TD wel heel lekker is geweest om zoiets ook naar de groep aan te kunnen tonen. Van ja, stop, tot hier en niet verder. Er moet echt iets veranderen ten opzichte van vorig seizoen. En dan is dit een mooi voorbeeld. Dus ik snap dat gevoel wel een klein beetje wat bij jou leeft inderdaad. Van misschien dat het voor hun ook wel op een goed moment kwam, zeg maar. Ja, tuurlijk. En ik ben ook iemand, soms zeg ik wat zonder na te denken. Dus ik snap ook wel dat sommige dingen die ik zeg misschien een beetje verkeerd aankomen. Maar het is Zo was het gebeurd. niet bedoeld. Dat was teringleier. Meneer teringleier. Nee, ook niet. Nee, maar goed, het is gebeurd. Hè. Ik ben er ook niet trots op. Ik had ook gehoopt dat het misschien een beetje op de achtergrond zou gebleven zijn. Maar goed, het is gebeurd. Daar moet ik ook vooruit kunnen komen. En, Zal je altijd zien, komt het hier aan tafel te sprake in het sportkamer? ja, nee, maar ja, Op dit daarom... podium. Nou, dan ben je ja. aan de beurt hoor. Dit wordt door iedereen opgepakt. Ja. Nee, maar Shit. ik bedoel, als je dan nu ziet hoe je het weer opgepakt hebt. Ik bedoel, je staat in de basis, je maakt doelpunten en je bent echt een voortrekker in het nieuwe Cambuur, zeg maar. Hij is vrije trap op. Hij is vrije trap op, schiet er wel eens een vrije trap in. Telstar uit. Schiet er ook wel eens een overheen. Ja. In de fik in mijn vaat. Ze liggen er nog. Nou, Wij hebben hem beide opgesteld in ons Corito-team. Ja, Michael Breij. ja. Verwachte doelpuntjes en assistjes voor jou? Dus gisteren geen puntjes. Nee. Nee. Of Dus- krijg je punten Ja, voor voor de winnen? overwinning Oh, dus oké, wel oké. wat puntjes. Oh, ja. Maar je bent al gewisseld, denk ik. Is Corito. Hey jongens, word jij trouwens de nieuwe? Want jouw contract loopt af bij Cambuur. En je hebt het goed naar je zin, maar je bent nu bezig met je 5e seizoen. Word jij de Bram van Polen van Cambuur? Nou, dat denk ik niet. Maar ik heb een aflopend contract en het is nog vroeg in het seizoen, dus ik heb ook nog niks gehoord van de club zelf. Dat komt pas in april meestal, hè? Of nieuwe jaar. Ja, waarschijnlijk, kan meestal in de winter. Ja. Nou, waarschijnlijk wat eerder inderdaad. Ik sta open voor iets anders, maar mocht Cambuur willen, hè, dat is ook nog de vraag van willen zij met mij door, dan staan zij natuurlijk op nummer 1 om te kijken of er wat uit kan komen. ja. Wat is jouw droomcompetitie? Want ik stelde het net aan Oege Sietse. En die zei van, nou, Engeland lijkt me wel echt te gek. Ja, mijn droomclub is natuurlijk is Arsenal. Dus de Premier League zou geweldig zijn. Alleen ik heb ook nog een ander land wat mij geweldig lijkt. Dat is Italië. Ja. Graag in Italië. Ik wil wel mee als tolk om jou te helpen. Ik heb het gehoord. Ja, je hebt het gehoord. goed. Dus, Jij spreekt echt een goed woordje Italiaans. Vloeiend. Ja, toch? Vloeiend, ja. Laten we anders nog één keer luisteren hoe dat dan precies klinkt. Ando Faber die Italiaans spreekt. Even luisteren, jongens. Congratulazione per il tuo rete. Puoi dirmi quanto è importante per te questo momento? Hij schudde wel, ja, hè? Ja, hij verstond het wel. hij schudde, Hij verstond het wel. Zie. Of heeft hij het echt verstaan, denk je? Ja, hij heeft het echt verstaan. Ja. Want hoe communiceren jullie dan met hem? Ja, het is vooral Engels. En ik moet zeggen, zijn Engels gaat wel echt vooruit. Alleen ja, de eerste paar dagen, weken dan kon je alleen vragen hoe gaat het en dat soort simpele termen. Nu kan je al wat meer met hem Waar ben je, communiceren. Ja, Ben zeker. jij een beetje Italiaans? Als Italië jouw droomland is om daar te gaan voetballen? Nee. Zei je Fafanculo tegen Sjors? Ja. Is dat het geweest? Nee, ja. Fafanculo. Nee, ook Dat is niet verstandig. Nee. Nee, maar ik spreek geen Italiaans. Ik heb daar een oplossing voor. Google Translate? Nee, gewoon een tolk meenemen Tolk. als je die kant op gaat. Ja. Oh ja. Ik ken Ja. iemand. Ja, lekker. Nou goed, maar het lijkt me wel lastig met zo'n jongen dan communiceren. Want die zit hier natuurlijk die misschien wel een beetje te verpieteren. 3 hoog in Bulgaat. En dan heb je helemaal geen mensen met wie je kan communiceren. Even luisteren naar Sjors Ulte, wat hij zegt over El Hilali. Younes El Hilali. Ja, we hebben op training echt wel goals gezien.
Dan zie je als hij naar de goal toe kan, dat hij echt heel goed is. Dat was ook zijn grootste kracht van bij Milan. Hij is heel doelgericht zonder wild te zijn. Want veel zijn spelers die doelgericht zijn, die schieten vanuit alle hoeken en standen de bal ook alle kanten op. Nou, bij hem is wel heel erg veel op doel. Het is wel zoeken voor hem natuurlijk tactisch. Denk aan vorige week waarin er van alles heen en weer schoven. Zo'n 5-4-1 van Den Bosch. Ja, dat is lastig, zeker ook met het taalprobleem. Maar ook, wat is nou zijn beste plek? Want eigenlijk zijn beste plek is hoge middenvelden rond de spits. Die plek hebben wij niet. Wij spelen met 2 hoge middenvelders. Dus dat is toch een beetje zoeken ook voor hem. Waar kom je dan goed uit? Maar als we partijen spelen, klein, midden, groot, afrondvormen doen, zit wel dynamiet in die schoenen. Dan kan hij echt zo hard schieten? Ja, zeker. En het mooie was, zeg maar, toen hij kwam, de eerste training, speelden we 6 tegen 6 of zo. En echt elke bal die op goal kon, die ramde die ook richting de goal. Dus dat is wel super mooi om te zien. Ik weet niet of hij spits of middenveld of rechtsbuiten, wat hij fijner vindt. Maar hij heeft wel een bepaalde doelgerichtheid wat je niet bij veel spelers ziet. Ja, maar wat me wel opvalt aan dit interview met George Zulte, die zegt van, ja, hij is eigenlijk, zijn ideale positie is zeg maar een 10, hè, achter de spitsen, maar die hebben we niet. Dan denk ik, waarom haal je hem dan? Omdat hij kwaliteiten heeft die blijkbaar niet in deze selectie zitten. Plus dat Nee, hij... maar als hij zijn lievelingspositie, als die niet beschikbaar is, als je gewoon een heel ander systeem speelt, als je 5-3-2 speelt, hij heeft ook geen rechtsbuiten. Er zit hier tegenover ook iemand die het liefst op 10 staat in een formatie waarin je met 2 controleurs speelt. Dat zal ik even voor je uitleggen, want dat vind je vaak moeilijk. 2 controleurs, daar heb je dus 1 10. Ja. Dat is ook het liefst Michael zijn positie. Maar ja, die positie is er niet. Dus ja, jij vult het dan wel in als een van de hoge middenvelders. Maar ja, je kan die jongen ook op een andere manier gebruiken. En als hij inderdaad zo doelgericht is, zou ik zeggen, maak er een spits van. Staat hij ook het meest dicht bij de goal. Maar goed, hij is nog hartstikke jong en hij moet zijn tijd krijgen hier. Maar jij zegt maak er een spits van, maar daar staat Milan van Ewijk. Of Milan van Ewijk, Milan Smit. Daar staat Milan Smit. Ja, ik zeg ook niet dat hij nu de eerste spits moet worden. Maar ik zeg dat je die jongen de tijd moet geven, want hij is nog hartstikke jong. Ja, want ik vind ook niet, als het niet je favoriete positie is en je zet hem weg aan de rechterkant, dan maak je misschien, zoals vorige week tegen Den Bosch, hij moet invallen en daarna wordt hij er ook weer afgehaald. Omdat hij niet goed presteert op een positie wat niet te zijn is, dan maak je hem eigenlijk kapot. Is dat herkenbaar voor jou, Michael? Dat geldt ook een beetje voor jou, toch? Ja, ik moest natuurlijk gisteren ook weer beginnen aan de rechterkant. Alleen... Doe je liever niet? Ik sta liever niet aan de... ik vind het lekker als ik een vrije rol heb. Dus als ik naar binnen mag komen, dan vind ik de buitenkant prima. Alleen, ja, ik ben niet waanzinnig snel. Ik heb geen geweldige actie, dus dan wordt de rechtsbuitenpositie al wat lastiger. In het geval van Younes, ja, een nieuwe taal, nieuwe omgeving. Het is hartstikke lastig voor die Ja, en hij is 20, dus hij is denk ik voor het eerst op zichzelf. Dus ja, ik was gisteren ook super blij voor de jongen dat hij die bal binnenschoot. En ja, waarschijnlijk gaat het nog wel een keer met een slechte wedstrijd weer een goede wedstrijd. Alleen, ja, er zit wel best wel veel potentie in Younes. En ik vind het een geweldige vent. Dus. Ja. Je hebt nog wel mee de doelers tegen ingenomen? Nee. Wat drinkt hij? Ook rumcola of niet? Hij houdt het bij een biertje. Zou ik niet weten, eerlijk gezegd. Of Birra, denk ik. Birra Moretti? Birra Moretti. Sinds Michael getrouwd is, komt hij niet meer in de doelensteek. Nee? Nee. Oké. Nou ja, goed. Hij houdt zich wijselijk stil. Ik zeg niks hoor. Nee, want George Zulte, die luistert mee. Dan naar Michel Flap. Michel Flap was toch goed gisteren? Zo. Hij was wel goed, ja. Hij is echt misschien op dit moment, want hij is al langere tijd goed. Ja, en Nog dat een aantal toch weken. op een rol die niet per se hem op het lijf geschreven is. Als een soort van linksbuiten, ja. Maar hoe hij dat invult, ja, ik vind echt heel knap. Ja. Ja, ook sowieso Twente, hoe die het doen. Ondanks dat een nieuwe trainer en er zijn wat sterkhouders die daar niet zijn. Ik vind het echt knap hoe zij presteren. Ja, het is jammer dat ze Europees voor de tweede keer achter elkaar zo zwaar gelood hebben. En de eerste wedstrijd ook nog met 10 man uit moesten maken. Anders hadden ze nu nog wel in Europa gezeten. Maar Flap speelde echt goed, hè? Ik vind het echt knap hoor, dat hij zich toch wel weer zo ontwikkeld heeft. Ja. Wordt het niet eens tijd dan voor Ronald Koeman om te zeggen van in een keer in de voorselectie? Hou op, joh. Nee? Nee. Wat vind jij, Michael? Nou, ik vind het een goede voetballer, heel goed. En gisteren heb ik, denk ik, eerst half uur even gezien. Ja, hij kan wel heel lekker voetballen, tussen de linie, steekballen geven. Volgens mij was vorig jaar dat hij te weinig scoorde, had ik wel eens gehoord of gelezen. De vloek van Flap, ja. Alleen, het is wel een hele fijne voetballer. Alleen, ja, ik vind als je voor het Nederlands elftal wordt gevraagd, dan moet je wel echt heel goed zijn. En ik moet zeggen, ik kijk ook te weinig voetbal om te oordelen of hij of wel niet voor het Nederlands elftal kan.
Rendement is natuurlijk zo'n groot probleem. Dat was het vorig seizoen, maar dat is het nu in die zin ook. Want als je zo'n wedstrijd als gisteren, dan speelt hij voortreffelijk, maar 0 assists en 0 doelpunten. Ja, hij heeft vorig jaar wel heel veel pech daarmee gehad. Dat klopt. Ik denk dat wel een beetje... Dat trekt hij wel weer recht. Maar hij heeft ook jarenlang in Jong Oranje gezeten, toch? Dus het is... Ja. Maar kijk eens naar buitenspelers die Nederland heeft. Het zijn toch al ladingspelers die je nog kunt noemen voordat Michel Flappen in aanmerking. Ja, maar hij heeft nou de vorm te pakken. Dus je zou zeggen van als een signaal van de bondscoach, die wil nog wel eens een signaal afgeven. Nee. En vervolgens pakt hij dan weer de eerstvolgende trein. Maar goed, lag ik weer om mijn eigen grap. Heel slecht. Jongens, Vliende Wieke, wie de haatredacteur zeer tevreden over de uitsturing van de podcast. Wat denk je? Zullen ze nou ook weer heel tevreden zijn over deze aflevering? Nou, ik vind het een zeer inhoudelijke uitsturing. Mooie gast, leuk interview. Ik denk een dikke voldoende. Ja, wat vind jij, Michael? Vorig jaar de hoofdredacteur, vorige week, was onze hoofdredacteur zeer tevreden over de aflevering van de podcast. Wat denk je? Zal ze te spreken zijn over deze aflevering? Ik hoop het wel. Ik vond het gezellig. Ja, vond je het gezellig? Ja, leuk. Goed, we zijn er nog niet, want we hebben nog 3 overdenkingen. En je moet kiezen en we komen er niet op terug. Oké. Ja, maar ik heb voor iedereen 1 hoor, dus je hoeft niet alle 3. We gaan beginnen met Roelof. Melio Witteveen of Che Nunnally? Witteveen. Melio Witteveen. Ja, laat me komen. Laat me komen. Ja. Daar komt die Andor. Weet je ook alweer? Pizza con ananas o trenotti di sesso? Trenotti di sesso. Dat zou ik ook doen. Elke avond seks betekent dat. En dan, wie neemt de eerstvolgende vrije trap? Randje 16? Jij of iemand anders? Nee, ik. Jij. Ja, Goed zo. Michael, mag ik jou dank zeggen voor je deelname hier aan de podcast? Ik vond het erg gezellig. Gelukkig jij ook wederzijds? Absoluut. Oh, gelukkig. Dat is weer een pak van ons hart. Heren, Tiergetank dat je met op deze tafel ziet. Dank je. Ik zou zeggen, na je weekend, dan ben we er weer. Maar weer een nagelnaaie oorlevering van de podcast. Nee, ik ben er dan net. Nee. Zit ik met de kameraden, dan zit ik in Spanje. Ja, nou, heerlijk. Misschien voor de kwaliteit van de uitsturing was leuk. Presentator die net om hemzelf laken. Nee, dat kan soms een verademing zijn. Jongens, op na je weekend. Dag.